Ik ben Errol Koning, kom uit Van Ropen Gym Almere. Ik verwacht sowieso dat dit keer wel veel beter gaat dan de vorige keer, want slechter dan dat kan eigenlijk niet. Al met al sportief publiek was het en de sfeer zat gewoon goed in. Weet je, goede partijen klapten ze jaren ervoor, dus dat is allemaal goed. Zondag 18 oktober, wees erbij. Ik heb een ongeluk gehad, dus ik heb even tijdje eruit gelegen. Maar ik ben nu weer volop met voorbereiding bezig. Dus het hangt er nog een beetje om. Dus gewoon echt lekker een beukpartij neerzetten. Sowieso een knalpartij. Ik kom gewoon om te vechten, ik kom niet om punten te maken. Dus het wordt gewoon echt spektakel. De tweede partij moest ik vechten tegen Hisham Mouraoui of Sam Braam en het bleek dat Hisham had gewonnen. Moest ik die ook vechten, dat was een mooie partij. Het publiek vond het mooi, iedereen vond het mooi, de sfeer was goed. Jammer dat ik me heb verloren. Vandaar iedereen praat erover, nog steeds. Iedereen wil niet daar vechten, dus wat vaak niet wordt zo groot. Ibrahim Abouni tegen Saak Papayan. Je moet er zeker bij zijn, want het wordt echt spektakel. Bush. Ik vond het wel mooi eigenlijk, 3 toernooien bij een dag. Ik dacht gewoon van nou vet, ik hoop dat ze mijn klasse, mijn gewichtsklasse ook een keer een toernooi geven. En die komt nu tegen Keira al 2 keer gestaan. En iedereen weet wel hoe dat is afgelopen. Dat ging wel goed gewoon om, maar 2 keer verloren punten. Dus Keira zou leuk zijn in die finale ofzo, als hij het haalt. Loren en Keira nog een keer tegen elkaar en dan ik tegen Michael Dut. Dat zou vet zijn, ja. Ik ga knallen, ik ga voor die toernooiwinst. Ik ga gewoon beuken met die gasten daar. Goed. Mijn wedstrijd, ja, super goed. Ik was lekker in mijn vel, goed in shape zoals altijd. En mijn partij na 3 rondes gewonnen punten. De opkomst vond ik echt hard, ook al moet ik het zelf zeggen. Ik heb heel veel complimenten gekregen van mijn fans, familieleden, vrienden. Dat het een super mooie gala was. 18 oktober, WFL Gala in Hoofddorp. Be there. Matchmaking. Ik denk dat we allemaal wel gelijke dames zijn. Gelijke kansen. Wie ik hoop, de eerste ronde wil ik graag tegen Sarah vechten. Ik heb 1 keer eerder tegen haar gevochten, verloren. Ik had mijn dag niet, dus ik zou haar graag in de eerste ronde willen verslaan. 18e vecht ik op het WFL Gala, 4 dames toernooi. Ik heb er erg veel zin in. Het gaat een mooie partij worden. Oes. Met allemaal heb ik wel iets waarom ik tegen hun zou willen vechten. Het maakt me echt niet uit. Ze hebben allemaal gewoon leuke, goede vechters. En ook allemaal wel die ook komen om oorlog te maken. Dus daar ben ik wel blij mee. Wat zou ik persoonlijk zelf anders doen? Dus gewoon weer lekker genieten. En gewoon met de scheid gaan vechten. Winst, verlies, maakt niet uit. Maar gewoon genieten van iedere seconde. Nog meer genieten. Hey, ik ben Lilo de Wijmans. 18 oktober vecht ik op het WFL Gala. Ik ben er nu al helemaal klaar voor. Ik hoop jullie ook. Hebben jullie zin in oorlog? Dan zie ik jullie 18 oktober. Dus moeten we vandaag de loting trekken, de loting doen en het wordt allemaal spannend. Graag zou ik een rematch willen hebben tegen Mootje, El Saoudi. Loot tegen wie ik als eerst uitkom, zometeen. Dat is wel zo spannend. Ga je al een beetje voorbereiden tegen die diep.
zou het liefst tegen Michael Duut willen. Tegen Keir al 2 keer gestaan. En ik zou graag tegen hem willen, maar we zien wel hoe het loopt. Even kijken tegen wie ik als eerste uitkom. Erg spannend allemaal.